In Friesland binnen prachtige boetenplaatsen te vinden. Ze weerspiegelen de grutske geschiedenis van de provincie. Er is een heel soort moois te zien. In de gebouwen lieken goed als in de tuinen en parken. De eigenaars, haar maaiwerkers en de vrijwilligers onderhouden deze bijzondere pronkjes, maar een soort leefde voor de toekomst. Bij een boetenplaats jet een siertuin, liek als hier op Martenastaten. Het liefst met bijzondere planten. En dat binnen stinzenplanten. Hier in de maaitijd staan ze al in bloei. Ja, het is nou na de eerste meerronde hier haast net voor te stellen, maar in de betierde maaitijd, als het blad er net onder bij hem zit, dan zit het hier vol met allerlei steenzenflora. De wilde tulp zit hier bijvoorbeeld een heel soort en allerlei andere steenzenflora die zit hier ook al sinds 1840. Toen ben je eigenlijk de eerste steenzenplanten hier verslijnen in het gebied. En het bijzondere is dat de adellijke familie die je vroeger wennen had, ja, die wil graag hun tuin mooi maaitje om sier meidje te kennen bij andere adellijke families. Dus het is eigenlijk wat een competitie van waar hier nou de mooiste tuin in te onderhoudt. En ja, dat is gewoon eeuwenlang hier al bewaard bleven. De stinzenplanten binnen nog altijd op verskate boetenplaatsen te bewonderen. Net alleen nog op Martenastaten, ik op Dekemastaten is een prachtige collectie te vinden. De planten bloeien van de iere maaitijd ont aanmaaien. Als bijgelijks het Haarlemmer klokkenspul op zijn mooist is. Het Haarlems klokkenspel dat komt hier op Martenastaten voor. Dat is eigenlijk wel een van de belangrijkste veenplakken in heel Friesland. Ik ben er heel grutsk op dat die plantje voorkomt. En waardoor ik ontzettend dus best om de plant zodanig naar de zin te maken dat ze hier nog eeuwenlang gedijen kan. Liekers bij de gebouwen trok de eeuwen heen de ene mode naar de oren kwam, zo wie het ik maar de tuin. Eerst weer de Franse formele tuin in trek, met strakke geometrische figuren. Later, om 1850 heen, werd de Engelse landscape-stijl populair. Dat kenmerkt zich toch de hichteverschillen, toch de kronkelpaardjes. Eigenlijk liep het alles hier op die typische Engelse landscape-stijl. Kronkelend, grote bjemmen, grieën. En wetter, het jouwt aan dat er leven is. Het jouwt licht aan, het weerspiegelt. Dus die grote wetterpartijen ben ik gewoon heel wichtig. Een van de bekendste landschapsarchitecten uit die tijd wie Lucas Pieter Roodbaard. Het park op Vogelzangstaten is een prachtig voorbeeld van zijn werk. Wat heel typisch is van een Roodbaardpark is dat er altijd van die romantische elementen in zitten. Een ornament, een huisje. En dat wordt eigenlijk dienen uit een soort van weekampgids van die tijd. En dat heet het magazijn, het tuinmagazijn. En daarin kon mensen een bestelling doen. En dat vind je eigenlijk in al die Roodbaardparken weer waarom. Hier in Landgoed Vogelzangstaten hebben we een theehoes, we hebben een heremiet. En mijn paken die vertelde vroeger het verhaal dat de heremiet, de kluizenaar die erin zit, een houten pop, dat die vroeger ook bewegen kon. En dan ging je op snijnte midden bij de lietsband hier naar het huisje in het park en dan drukte paken of heid eventjes op het pedaal en dan ging die pop ook nog in weer. Iedereen weer dan benauwd. Nou, typisch voor een park als deze. Nou, ik zet even wat zitten. Eigenlijk in het hele park ben overal zichtlijnen naar het hoersta. En dat is eigenlijk een grapje van Roodbaard geweest. Overal in het park heb je zicht op het hoers. Ja, het is wat begroeid. Het is aardig groen geworden op dit stuit. En daar werk je voor om dat roem te horen. Typerend voor Frieske boetenplaatsen is de zanneemde oertuin, de overtuin. Net bij het hoes zelfs, maar aan de andere kant van de wei. In heel Nederland binnen net volle van zulke oertuinen. Prachtige voorbeelden binnen te zien bij Lindestein en Oranjewoud. Bij het boeten Vijversburg is het een en al tuin wat de klok slacht. Jonken een historische tuin uit de 19e eeuw van Vlaskamp binnen het begin deze eeuw nieuwe tuin online, door verneemde architecten van Joortedij. In de jaren 90 ben wij starten met een heel groot uitbreidingsplan. En uiteindelijk zijn er 3 nieuwe parkdelen binnen toegevoegd aan het Rijksmonumentale Park. Dus wij zijn van 15 hectare gaan naar 30 hectare. En de Dwaalster is daar 1 gebied van.
De Dwaalster is een gebied dat is in 2015 ontworpen door een samenwerkingsverband, Lola Landscape Architects, Piet Oudolf en Delta Vormgroep. En wij zijn dus hebben hier een opdracht hier uitzetten dat moest verrassend, verdwalend wezen. En ze gaan een dwaalster maken en die is gebaseerd op een sterrenbos. Zoals je bijvoorbeeld in Frankrijk zeggen, bij de jachtpartijen. En is gebaseerd op een doolhof. Nou, de hagen die moeten uiteindelijk al 4 meter hoog worden. Er zitten stielen framen in en die laten openingen in die heggen. En dan kun je terug zo'n poortje herinneren en dan kom je weer in een parkdeel. Het haatkantoor van het Frieske Geer zit in Huizen Olterterp, een boetenpleert bij Beesterensweg. Daar jet ik een historisch park bij. De leeftijd van de bjemmen die just in een bosk eigenlijk net gauw in Nederland. Ja, dat maakt het dat het alweer toch wel een heel imposant geheel is. Dit is natuurlijk fantastisch mooi. Ik bedoel, zulke grote bjemmen die just eigenlijk alleen nog maar in dit soort grote historische tuinen. Ja, dat jouwt toch een enorme allure en status aan onze omgeving. En op het stuit hebben wij te krijgen dat een heel protte van die grote buiken aan het einde van hun Latijn binnen. Ja, we zitten in die zin een beetje in een twastriet, want die bjemmen van hunzelf heeft natuurlijk een enorm mooi beeld. En deze bjemmen jouw een heel soort leven. Maar we hebben een tuinhistorisch onderzoek is er uitgevoerd. Dus we weten nu een beetje van wat de bedoeling ooit was is met de tuin. En onder de hand daarvan proberen we dan toch te zien van welke bjemmen maar we voorthellen en kunnen we wat oors verdeel zetten. En ik vind het heel leuk, want Nederland is natuurlijk in wezen niet een grote bloempad. Dus wij zijn eigenlijk altijd al een Loon West waar de mensen een enorme stempel op zijn omjouwing drukt het. En ik vind het eigenlijk heel leuk dat je al die verschillende facetten te krijgen hebt en dat je probeert om daar naar de optimale mix te zoeken. Een van de bijzondere moderne tuinen op landgoed Vijversburg jit het Ooievaarsnest. Het Ooievaarsnest, je kunt erheen via een wilgentunnel. En die wilgentunnel is eigenlijk wel een lietse knipoog naar de grot in het Ouderpark. Dat is ontworpen door Tobias Reberger. En die wie inspireren door de groentetuin van Sint-Beppe. Dat wie net een tuin met rugtepaden, maar dat wie een soort ontdekkingstuin. Dus wat hij had een gebied ontworpen in een weiland. En de bedoeling is dat er een hele donkere begroeiing omheen komt, zodat je van de buitenkant net weet wat er binnenin te vinden is. En ga je er binnenin, dan kom je in een soort paradieske. Dwalen en verdwalen is een belangrijk thema op Vijversburg. We zijn de mat ek iets wezen voor de Lietse baan. En daarbij hebben we gezien van wat biedt het oude park en wat willen wij in die 3 nieuwe park delen. Nou, een van de dingen, die slingerpaardjes hier in het oude bosk. Als ben op zo'n slingerpaardje rennen, dan gaan ze beginnen te draven. En dan willen ze zien wat is er aan de andere kant, wat is er om die bocht. En dus dat stukje verrassing, maar ook een stukje dwalen. Want je weet er net goed waar je naartoe gaat. Je wordt een beetje gedesoriënteerd. En dat verrassende en verdwazende, dat hebben mijn naam. Dus voor de band hebben wij het speciale gebied inrichten met de naam Vrijlaan. Het laan waar de band vrij wezen mij. En daar hebben we een prachtig mooi wetterlabyrinth. Dus de band die bij daar in het gebied waar eigenlijk de mooiste beplanting zit. Laat bij maar in aanraking komen met dat wat heel mooi is. En dat ze dat ook waarderen. En dat ze dat ervaren. En dat ze dat ook vertalen bij hoe gaan we om met ons milieu en met de natuur. En waarom hebben we die uitbreiding dienen? Dat is natuurlijk om het park in stand houden te kunnen voor de volgende generaties. En dat is echt uw taak, het in stand houden van dit park, van dit landgoed. Dat het een beleving wezen mij voor de mensen en dat echt uw bestaansrecht houden mij. En dat wij dit in stand houden mij voor de volgende 100 jaar. Bij historische boetens jaren een tuin en een park. Lokkig binnen daar een soort mooie exemplaren van bewarenbleun. De meeste binnen vrij toegankelijk en dus voor elke te besjen. Orenkeer besjuggen wij binnendoor en boetendoor de gebouwen op de boetenplaatsen.